even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan! Dames en heren, kijkers en luisteraars van Kulturu TV Internationaal, een van harte goedendag. Dit is Raap Pengel op locatie voor Kulturu TV en waar bevind ik mij? Ik bevind me op dit moment aan de Dr. Vetmondstraat bij de Georges Azinschool, zoals u ziet dat de naam het verraadt, de naam het vertelt. Ik sta een beetje in de regen en waarom ben ik hier? Ik ben hier vanwege het feit dat er op deze school zo net een gebeurtenis heeft plaatsgevonden. Het is vandaag vrijdag 5 april is het, ja, dankjewel. Vrijdag 5 april. En op deze school heeft zich net een hele vreemde situatie voorgedaan. Het is 4 april, sorry. Het is vrijdag 4 april. En een paar leerlingen op deze school die zijn in trance geraakt. 7-tal leerlingen zijn in trance geraakt en die zijn dus naar huis gestuurd. De school is dicht, iedereen is weg en ik ben net hier aangekomen, maar ik moest dit aan u vertellen. Een paar jaar geleden had je dit fenomeen. Ik noem het dan maar even fenomeen, maar laten we het een gebeurtenis noemen. Deze gebeurtenis had je ook in het binnenland. Militairen die in trance raakten en alles kort en klein sloegen enzovoorts. Later bleek dat er sprake van een bepaalde soort drugs was. Sucru. Hele populaire drugs. Hier in Suriname zeer gevaarlijk. Maar nu weten we niet wat er aan de hand is. De school is dicht. Morgen is zaterdag. We hebben begrepen dat morgen de school weer aan is. Maar we hebben een meneer hier gevonden die bereid is om ons het een en ander te vertellen. Dat is meneer Fabian. Meneer Fabian, goedendag. U kunt dichterbij komen. Goedemorgen, ik ben Fabian Riemnet en ik werd gebeld door mijn dochter. Die zit hier zo op de Georges Azinschool. En ze heeft mij gebeld, goedendag, dat ik hier moet aanwezig zijn, dat ik daar moet ophalen. Want ze heeft meegemaakt dat er kinderen in trance zijn geraakt hier zo. En mijn dochter is ook een beetje in paniek geraakt, dus ik ben zo snel mogelijk naar hier zo gekomen. Ondanks mijn ziekte en zo, maar ja, geeft niet. Dat is veel belangrijker. Dus ik ben er zo snel mogelijk komen ophalen hier zo, want ze zegt van papa ik kan niet blijven, want te veel dingen heeft ze meegemaakt. Die ene krijgt Winti, die andere gaat die andere omhelzen, dan krijgt die andere ook Winti en noem maar op. Dus zo ben ik er komen ophalen, heb ik haar thuis gezet en net kreeg ik weer een telefoontje van mijn klein meisje. Dat zij ook daar op school nu ook Winti hebben gehad, daar zo 10 meisjes op de Poolschool op zorg en ook, als ik het goed heb, waar Ams is, hebben daar 10 kinderen daar ook nu ook Winti's gehad, dus ze zijn ook vroeg naar huis gestuurd. Dus ik weet niet hoe het nu daar zo zit, als er nog mensen daar op school zijn of niet, dus dat weet ik niet precies. Dus we gaan even misschien kijken als er nog mensen zijn dat we misschien kunnen aanspreken daar of wat. Dus dat is zo meteen gaan we naar daar. Hoe is het met uw dochter? Heb je contact met haar? Ja, ze maakt het goed. Ze is nu bij haar oma. Die kleine is bij haar oma en die grote is thuis. Ze heeft me ook net gesproken. Ze zegt ze voelt haar goed en zo. Er is niks met haar. Die kleine zegt bij haar is het ook heel goed. Ze voelt haar lekker, maar ik begrijp. Ze heeft het ook voor het eerst meegemaakt dat zoiets gebeurd is op school daar bij haar. Ja. Felicitaties, uw dochters, u doen het goed. Ze zitten op goede scholen. U moet een trotse papa zijn. Ja, sowieso. Ja. Maar het is wel zorgwekkend als kinderen op scholen Winti krijgen. Nou, kijk, het kan, maar je moet eigenlijk nog precies weten wat de situatie is. Als het misschien iets van huis aan is, of misschien van de school is, dat er misschien iets hier zo die kinderen hindert, of noem maar op. Want als je op school komt en één op de andere dag krijg je gewoon Winti en er is niks met je gebeurd of noem maar op, dan kan er misschien iets van huis zijn of iets van de school zelf. Dus
Er moet eigenlijk een onderzoek gedaan worden om te kijken als het aan de school ligt, als het thuis bij de ouders zelf ligt, of misschien aan het kind dat ze misschien geestelijk zwak is, of misschien één klein ding dat ze misschien een trigger krijgt en dan krijgt ze direct de Maar het is wel vreemd dat het in ene plotseling, als dat zo zou zijn, dan zou dat kind vanaf jaren geleden ook al tekenen vertonen. En 7 kinderen op deze school, 10 op die andere school. Nou, dat, maar dat was ook een aantal jaren ook in corona bij hun. Dus we moeten eigenlijk even checken wat de situatie is. Als het hier is of ergens, we moeten het gaan onderzoeken ergens. Want er moet werkelijk sowieso iets van ergens komen. Dat iemand een wind zomaar krijgt. Ja, nou, ja, ik begrijp het. Dus dat is u klinkt als iemand die er weet van heeft, meneer Fabian. Nou, niet echt weet, maar ik zou het op een... Je bent een blakkaman, je bent een seranaman. Ik zou het gewoon niet silent willen houden. Abong. Dus als het zo ver is en ze misschien contact willen opnemen met me, dan mogen ze contact opnemen met me op 8564 007. 8564 007, meneer Fabian. De Dr. Vredmanstraat, kijkers. U kent die straat wel. Hier heeft ooit de Amerikaanse ambassade gestaan. Ze zijn nou niet meer hier. En deze school, deze nette school zou je kunnen zeggen, George Azin School, is gevestigd langs deze weg. En hier heeft zich dus vanmorgen, vrijdag 4 april 2025, de gebeurtenis voltrokken dat kinderen in trance zijn geraakt en naar huis zijn gestuurd. En we horen nu dat op de Poolschool bij Sozes ook sprake is van kinderen die in trance geraken, die wind krijgen en die naar huis gestuurd zijn. Dit was Raap Engel voor Cultuur TV Internationaal op locatie. We proberen morgen contact te krijgen met een decaan of een schoolhoofd of wie dan ook, om te vragen hoe of wat, welke maatregelen, komt het vaker voor, wat gaan ze eraan doen, zijn ze geschrokken enzovoort. Bedankt voor het willen kijken en luisteren voor nu. Tot later. Stay tuned. Cultuur TV, a station pe Unele. Ciao. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Mr. Pebble Finger. Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds.
Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Bootfeest. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03/06 870 98312. Attenzo! Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Zo weinig man, maar de man niet veilig staan. www.uturu.com for the generation then.